En drie krijgt hij Allah, natuurlijk om een scharenkijker voor de eerste keer. Gulpen! Voor scharenkijker en prins Hans Rieten. Ja, scharenkijker en scharenkijker. Heel hartelijk welkom bij de geweldige ontvangst hier op de bühne. Bedankt zingsters voor het aankondigen en de Schullebuitenmars. We zullen nog dik huren deze avond. Leef nu, vaste gasten. Beste gasten die de eerste keer misschien hier zijn deze avond, daar hoef ik niet te verwonderen. Het is geen nieuwe carnavalsverein opgericht in Gulpen. Het is geen nieuw garenkijkeren. Het zijn dezelfde jongens in een nieuw veld geslagen dit jaar. Het had op de programma's gestaan, het had in de omroepen gestaan, voorstellen van de nieuwe uniformen. En ik moet zeggen, daar heb ik het commentaar op gehad. Het afgelopen tijd in Gulpen. Hoe doe je dat voor? Hoe komt er bra? Daar moet ze nog al hebben. Die van de gemeente die zijn wel ganz gek. Er ook nog te steunen, ook nog subsidie hebben, daar had ze wel. Voor hebben ze ook inderdaad gehad. Een paar jaar waren ons uniformen al een beetje aan vervanging toe. En er zit de ziekste, die heeft we nog bewaard. Die werd vanaf u naar het museum geschikt. Voor allemaal die is er Piet nog troet. En dat uniform dat werd dan naar echt gebracht naar het carnavalsmuseum. Ik weet niet of we het pleitje Piet Scholster er nog aan moeten hangen. Maar zo voor het vorig jaar uit. Niet de slippenjes die hebben we laten vervangen. Die hebben we nog dus uit ons goed kostuum, ons schallenkostuum. Die slippenjes wat eigendom is van ons, die hebben we heus nog. Met vorig jaar, wie gezegd, toen kwam we dus op eenmaal op het idee. En er wordt we ermee geconfronteerd dat we nu uniformen moesten aanschaffen. Maar die centen ervoor, die houden we toch niet. We hebben wel geen kaas. We zijn een goed bloeiende vereniging. Maar we geven ook verdomd veel geld uit aan zittingen, aan bejaarden, aan jeugdzittingen, aan optoprijs en noem maar op. Er wordt in ieder geval geen geld genoeg in de kas voor nu uniformen te kopen. Maar ook ons mutsje, die worden aan vernieuwing toe. Toen worden wij maar het idee geopperd, wend aan ons een paar man van ons zelf voor dat kostuum gelden op het first zitten aan de vereniging, dan worden we al een stuk op weg. En ik wil zeggen, daar worden meteen alle jongens van de Rood van Elf, die hebben gezegd, luister hier, we kennen een zoveel, het wordt een gek voor dat niet kosten. Al die jongens die zich hier heeft hebben zichzelf voor dat kostuum gekost. Dat wil dus zeggen dat dit kostuum, deze maat smokings, die komen in de plaats van die roer, jesjes, die we bis nu toe gedragen hebben en voor de carnavalsvereniging van Gulpen 86 jaar zo groot op is geweest. Niet 86 jaar op diezelfde jes, 3 keer zijn die ook al vervangen worden. De eerste keer, de tweede keer en de derde keer. Dus dat we nu voor de vierde keer
in een uniform zitten. De zogenaamde vechtpakker die we dus gebruiken om door de cafés te trekken. En voor die beetje ruiger evenementen is wie gezegd af te gaan. Die mutsen die we erop hebben, dat zijn wel grote mutsen die we in vervolg weer sleepjaar vragen. Maar we dachten voor zo'n gelegenheid wie deze avond om ons te presenteren voor zo'n toestels op die nieuwe uniformen, dat we daarbij ook, zeker op een grote zitting, die grote mutsen zullen gaan dragen. Ik kom gelijk nog even terug op die uniformen, want Engeman uitgulpen, die huurt nog even bijzonder in het zonnetje gezeten werden. Maar wie gezegd, gelijk kom ik op Riovelo terug, want daar had die uniformen geleverd voor ons. Voor nu zou ik willen gaan zeggen, want we zitten een klein beetje niet in die nood met de eerste groep artiesten die gaat optreden achter de dansgroep die gelijk zal openen. Die hebben ons een beetje uit de penarie geholpen, daarvoor hebben ze gevraagd of ze stemmelijk vroeg mochten optreden. En ik wil het ook niet te lang maken, ik wil ook niet te lang hier op de proef stellen. Er zit hier gekomen voor artiesten te zien, om een zitting met ons mee te maken. En op de eerste plaats werd die zitting aangepresenteerd, aangeboden aan onze prins Hans. Zing afscheidszitting werd dat deze avond. En daarbij wens ik allemaal heel veel plezier toe. Mag ik nu vragen aan de jongens van de Raad van 11, achter de tafel plaats te nemen. Een paar man die moeten werken, de Piet Scholz, wie al jaar en dagen dat deed. Dat is buurmeester om hier de kroon een beetje te coördineren en de dansgroepen etc. gereed te zitten. Er had ook een ferme jong achter me staan. Ik zocht er al naar hem knikken. Daar houden we hem daar een beetje bij Jan. Dus er wordt niet denken dat de jongens die niks ervan aantrekken, maar die hebben hun werkzaamheden. Neven de bühne. En als eerste groep mag ik er nog aankondigen. De juniorendansgroep van de Gulper Jeugdcarnaval, die de zitting kunnen openen met hun gardendans. Zingsters, Puttemaars sterren.
Zo, leefcarnavalisten, dat wordt dan op 1 uur de jongste groep van ons eigen Gulper Jeugdcarnaval. En er zit wat voor geweld dat ze hier al op de planken liggen. En ik kan je vertellen, het steed is nog vol van dat geweld te wachten hier deze avond. Lief meisjes, heel hartelijk bedankt voor de schöne dans die daar ons hier gebracht werd. En ik kan het nu al niet meer laten om te zeggen dat deze kinderen getraind werden van Durk het Marietreis en het Josette Badenberg. En dat ze begeleid werden door ons meisjes de leiding van de Gulper Jeugdcarnaval. Ik zou dan ook die kinderen namens de Prins Hans willen bedanken voor hun optreden. En Drienigens hun kinderen voor hand een verrassing voor u had de Prins hier in petto. Zeker wie die gedrild zijn, niks om drieën, jeugd. Vergeet te winnen. Oh nee, zo toch. Zo, vandaag dan even dat eten win ik wel. Liefkinger, gaat lekker snutsen. Deze avond morgen, ook met de mannen in de trein vandaag, we zeiden het mag niet. Zeg maar, de Prins had het gezegd. Morgen voor deze kinger en de buitenmars en de avondmars. En dan brengt de Bruno's op het podium de volgende artiesten, de gebroeders Hoppermans. Die jongen komen zo. Schöne Sache, ey. Die jongen, dat is voor de man. Schön, maar dat had ons ganz jet gekost. De man kan ons ganz jet kosten, die had niet gekregen. Das, ja, de jongen komen zo, die zijn enorm gemotiveerd. Ja, de chef der zegt nog, ik moet en wint en moet en moet. Dat is enorm aan de motivatie, maar daar worden de Hollander vuren. En dat zijn zeekberen. Plaaspanda's. Hoe blijven die nu? Meneer de president, zal ik alvast beginnen, joh? Ja. Ik doe even nu een imitatie van de Toon Hermans maar alvast, ja? Daar waren ze in München, zo gummer strepen. Stop maar, hartelijk bedankt. Ja, dames en heren, ik moet even zeggen of het ze vuren. We hebben een zeer speciale gast vanavond. Dat is namelijk Osman. Had ik nog eens even de roes. Osman is vanavond. Een klein applausje, ik wil ze nu even de handje geven. Klein applausje voor de man. Mevrouw, hier zit de man vanavond. Ik wil de man even feliciteren. Man, dat du hey bist en dat die jongen hey zo schick war. Ja, dat zijn van de gebroeders Hoppermans met 3 beesten. En voor zijn allemaal een grote familie hey vanavond. Ja. Oh joh, ik kan geen mens hebben. Ja. Man, verdomme toch maar als opspout toch eens een keer met, joh. Verdomme alsof dat een grote familie is. Ja, want dan moet ik dat nog eens even voorstellen. Kijk, die mevrouw. Oh, die mevrouw, is dat net je nou de tandbeter? Ja. Ja, en de meneer die net mag drinken van de vrouw. Is dat net je nou dan ook Johan? Dat dan ook Johan, dat kan niet. Dat is pssst. Wat is dat? Wat bedoelt ze? Oh ja, inderdaad. Nou ja, Jot. Maar hier vroeg ik natuurlijk af, wie kent dat voor allemaal familie zijn van de gebroeders Hoppermans met 3 P's? Ja, dat zal ik even uitleggen. 4 komen hij namelijk repeteren. Jo, Osman is morgen 40 jaar getrouwd.
en een hand voor vis en dan treedt de vuur op. Kijk, hey, en die mevrouw die groeijus had gepasseerd, hallo. Dat is nu de man. Dat is dus de man. Mijn man moet zichzelf verloesteren volgens mij. Best u de tand aangewies voor je zo goed zijn jullie op het feest. Dat vindt hij niet leuk. Schenk, dat is niet de man. Die doet zes jaar, dat is de man. Verdun maar alsof dat de man is, joh. Veel dun, maar alsof het de man is. Waar zit hij om te repeteren? Ja. Ja, en omdat hij daarvoor repeteren wil, ik, de president van de carnavalsvereniging Hij van Nieswiller, van harte bedanken dat jullie opstaan. Ik geloof dat het waalwiller wordt. Meneer de president, hartelijk bedankt. Ja, grandioos. Ook namens Smit, van harte bedankt. Ja, inderdaad. Nee, hou we toch een logen op programma. Is dat grandigaal? Dan moet ik eens even het roes houden. Moet ik dat vuur stellen? U allemaal hoepermansen met 3 P's. Of met 2 P's. Ja, of met NP. Of met geen P. Ja. Horen. Oh. Nou goed, dan moet ik dat zo voorstellen, er zijn allemaal binnengekomen, hey. De mam had er allemaal een Henke gegeven, hè mam, gefeliciteerd. En daarna had er aan mij allemaal die dik gevulde enveloppen afgegeven. Ping, ping, mam. Geen voor u enveloppen. Nee, niet u, morgen. Wat trainen even nu zo op daar? Wat ik noem eens even de roes, joh. Kijk, en nou dat we die envelop hadden afgegeven, kunt voor een dansje maken met het orkest. Kijk, dat orkest hangt voor morgen ook gecontracteerd. Klein applausje voor het orkest. Ja, stop maar. Klein applausje. Zo goed zijn ze ook wel niet. En nadat we dus hand gedanst, hand voor ons allemaal volgegeten aan die heerlijke kousschottel. Wie weet u dat allemaal? Best u morgen druk al heen geweest? Nee, man, gewoon de mol houden en mij gaat te kallen, joh. Dus na het ijzen, hand voor allemaal lekker gedanst. En dan zijn 4. Mam, mag ik die even vragen? Zou ze even willen opstaan? Ganz even maar. Jawel, mam. Moet de mam opstaan of niet? Ja, opstaan. Ja. Kom, niet flauw doen. Laat ik eens zien wat ze allemaal als aaien vanavond. En wie schiet dat ik die forceerd aan. Ja, man had boekping van de kousschottel. Ja. Maar goed, mam, in ieder geval, we gaan speciaal voor dich een liedje ingestudeerd. En dat hier als volgt. 1, 2, 3, 4. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, mam, in de gloria, mam. Hippe de piep, hoera! Hippe de piep, hoera! Hippe de piep, hoera! Er was er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is... Stop! Hij is jarig, hoera, hoera! Dat is ja in de jeugd te horen, Peet. De man is 40 jaar getrouwd. Zij, het Heurenpeer is morgen 40 jaar jarig. Ja, dat moeten ze een Hoe keer... zit hij daar? Dan moeten ze een keer luisteren naar de lui, ja. Wat je aan Dori. Nou, mam. En omdat ze dus 40 jaar als man is, wil ik zeggen, mam, 40 jaar, dat is niet niks. Met zo'n bandjes van kinder, dat is grandioos en... Is dat nu de man? Is het het... Hè? Dat valt een kwartje. Oh. Mozaïek. Rosenthal macht ziemlich viel kaal. Is maar jou dat hem niet voor de eigen is. Hè? Had ze nog een buntje dat we kunnen douchen? Ja. Wil maar best toch een udder. Hè? Maar ja, joh, man. 40 jaar Osman, dat is niet niks. En daarom had ik het cadeautje als eerste voor dich. Ik ga namelijk een carnavalsslager voor dich, man. Ik weet dat ze ervan houdt. En daarom begin ik met mijn carnavalsslager. Dat jeet je daar. Dan moet ik dat voorstellen, dames en heren. Morgen zitten toch allemaal van die volle in de zaal. En dan begin ik met mijn carnavalsslager. En dan jeet dat, heute handen auf die Pauke. En dan zeg ik, Herr Kapellmeister, Jeff Majas. Man. Herr Kapellmeister, Jeff Marjaas. Oh, dat ben ik zelf. Dat is maar een jel, dan zingen voor Jans hel. Wer had hij zoveel chans? Dat is je Hoppermans. Ja, dit lang hellen om de Hoppermanse bel. Wer had hij zoveel chans? Dat is je Hoppermans. Nog doet zo en Hoppermans zoveel chans. Dat is maar een jel. Dan zingen voor Jans hel. Wer had
Hij is zoveel chance, dat is je hoepermans. Ja, dit lang hellen om de hoepermanse bel. Werd hij zoveel chance, dat is je hoepermans. Nog doet zo en de hoepermans zoveel chance. Hey, dat is maar een jel, dem zingen voor Jans hel. Man opletten, joh. Dat is die bij ze pakken zich vast bij armen mee. Ja, dat hoorde ik even zeggen, want voor zijn ja niet compleet. Tot nog Johan kan niet komen, zo wie in de zielung steht. Want ik sta nog anders, hè. Op de chef had het gehoord, ik zag. Hast het al gelezen, tot nog Johan die is toen. Ik sta, verduld, dat is toch jammer. Wat vang je nu aan? Met al die lekkere buutjes en die grote stukken vla. Man, oh man, de man moet eten met een schuur in de mond. Maar wat wilst hij is doen? Ja, dat is niet zo gezond. Jongens, schwiegen even wat. Huid stoer dich nog wat rood. Ik sta alleen maar aan de lucht, tot nog Johan die wil doen. Ja, dat is er vooral lang, maar had je Palestine monk voor willen weer met repeteren, huur nu op over den ook. Kijk, ik sta maar zo, ik sta en ik niet werkelijk niet gezond. Zoveel eten, zoveel drinken, ziek er wens dat ik een rond is. Want ik weet nog goed, ik hou eens in de hond, ja, al hoe dat ziet. Der was ook niet meer zo jong. Der oud blikker vol met shoppie van de ganz gezongen keu. Oh, ja, horen prachtig, der dingen kleedje te scheu. Hey, en daar misschien ook nog losgerammeld, schriftgelost. Met sie bieten en sie stappen naar de jongen van de bos. Maar helaas, zo wordt er Johan niet, dat ik het weet. Nee, ik heb nog nooit gehoord dat hij zich aan de lu vergreep. Houd mich vast en laat mich lemmen los. Ik draai hem door nakken en ik breng hem door hart. Ik hou hem gelegen, redder die moel. Wat is dat, Wat is dat in nul? Wat staat er nu te kallen, wat is dat er nu toe? Nu had er mongen zeven, had er mongen stouw. Met al dat gezeven voor godige de vrouw. Verzint hij om te vieren dat ons mama is getrouwd. Verzint hij om te vieren dat ons mama is getrouwd. Verrek, verzint hij om te vieren dat ons mama is getrouwd. Verzint hij om te vieren omdat de man 40 jaar getrouwd is. Ja, hè? Zo, en nu wil ik ook een nummer maken. Wat, hè? Wat bist du toch een vieze mens? Bah! Nee, ik meen een richtige nummer. Man, du bist een nummer. Ja. Ja, ik nul! Ta. Jongens, opletten hoor. Ja. Oh god. Nee, ik wil dat liedje over de Fifi zingen. Wat, hè? Over de Fifi. Dat liedje over de fiets? Mam, ving ze dat nu wel goed? Op dingen versavond. Familia, familia, familia. Huizen verballen bij mij. Familie, familie, familie. Het werd ontzettend door drie. Familia, familia, familia. Het Janse dorp is op de bier. Hij is het rijken nog een zakken en mee. En dan is het best wegpasseren. Stop man. Wat geest u de lucht met vervelend? Vliegen ze nog om te schonkelen, dat is toch oude leven, zo jij het man. Man, dat is muziek. Dat is stimmung. Ach, dat best beklapt, kom zijn het gedaan en zo. Ja, maar best hij niet een nummer gehad met de vraag. Familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, schwieg mich van de familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, schwieg mich van de familie. Lambada, Lambi. Van de familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, van de familie Mutzeta, schwieg mich van de familie. Joddenaf en dan Nadir, Joddenaf en dan Nadir, Joddenaf en dan Nadir, schwieg mich van de familie. Uit. Klaar. Ja, lieve carnavalisten, dat wordt dan het optreden van de gebroeders Hopperman, wie ze zichzelf vernemen, met 3 P's, goed, Kerkhoor.
Lief jongen, daar had de carnavalstemming hier gebracht in deze zaal. Het was moeilijk om de zaal in gang te krijgen, maar ik dacht dat hij de stemming hier wakker gemaakt had. Mag ik u heel hartelijk bedanken voor dat optreden en ook nog eens een keer extra bedanken dat er eens uit benadering geholpen houdt. Want we houden nog een laag in het programma door een soort van anderen die ons op het laatste moment in de cirkel laten hebben, nog degelijke afspraken wel te verstaan. Daar wordt bereid voor ons te komen helpen. Daarvoor 2 keer onze dank, maar dat giet jammer genoeg voor 1 keer betaald. 1 keer er betaald, want dan mag niet dit is die penningmeester. Dat maakt geen flauwekul. Bedankt, afmars, putenmars, tot de volgende keer. Merci. Zo, leef nu, voordat ik het volgende optreden ga aankondigen, wil ik even doorgaan wat ik in mijn openingswoord gezegd heb. Ik wil nog even een paar woorden kwijt over die chique uniformen, hoe we in zitten, want we voelen is echt Pico Bello dropstore deze avond. En door Jo verloren, met het miep, door Jo is hij nog bij me geweest en hij had gezegd, du gaat mij niet in de zeek zitten. En dat doe ik ook niet. Maar we willen dich wel, Jo en Miep, we willen u heel hartelijk bedanken voor op die manier wie er ons tegemoet zit gekomen. Wie ik deze zomer bij u gekomen en zeg, Jo, we willen graag in hulp kopen wat mogelijk is. Du hast toegezegd, geen probleem, dat doet te ver. Toen was direct bereid voor ons die uniformen te leveren. En ik ga zelfs van andere lui gehoord, die gaat ervan dingen te weten en hoe we weten lui die verstand van stof hebben, die zeggen jongens, daar hadden we een kwaliteitje, agelief, dat is fantastisch. Toen is het ook nog een groot stuk tegemoet gekomen in de prijs. Dus eerst dan wel de fabriek die had het gedaan en we weten dat toen hij het gedaan had, verzund, we gaan ze niet voor niks krijgen en we gaan ze niet al te billig gekregen, maar we hebben een zeer goede kwaliteit kostuum gekregen, laat ik het zo zeggen, voor het geld wat we bij u betaald hebben. En daar zijn we zeer dankbaar voor. En de heeft al gezegd, je moet eens niet in de zeek zitten, dat doe ik ook niet, maar we vingen het toch in hier, Jo, voor dich met het miep, hier even naar voren te halen. En ik wil het zeer op prijs stellen, Jo, en een onderscheiding, die werd gewaardeerd, maar we willen dich de allereerste onderscheiding van dit jaar geren aan de Jo verloren uitreiken en mag ik ook verzoeken het miep mee naar boven te brengen. Bitte mars, heren. En voor het miep, uiteraard, bij onze prins, een bloemetje voor het miep. En bedankt voor deze 2 charmante hulpverzaken die dat carnavalsverein zo warm hart toedragen. Ik hoop dat er amuseert nog deze avond. De hub goed gekeken natuurlijk, de hub tot de beste plaats. Met de zit ook in de frontlinie. Dat wil ik voor waarschuwen. Jongens, Miep en Jo, ga naar uw plaats. Bedankt voor uw medewerking aan het welslagen van de schöne hulp van vastelavond. Dankjewel. En dan hebben we natuurlijk ook gezien dat hier achter de teek moet even zoeken hoe staat, waar er nu gezicht in ons midden is, al daar zitten. Rechts neer mij, mag ik er Bruno verzoeken en de Roger eens even op het podium te halen, op de bühne te halen. Want wanneer het goed is, dan had de jong nog een gans naks buikske en de jong moet natuurlijk aangekleed worden. En ook voor de Roger Buisman, de medaille van dit jaar. Buitenmars, heren, voor de buitenmars. Lieve Roger, toen was ook bereid voor in onze groep toe te trainen. Zeer zeker geïnspireerd door Tingebroer, de Hans, de prins is geweest. En wij weten wat dan nog allemaal uit gaat komen. En dat jullie in de zalen maar een tranen. Laat ze maar even zwermbruinen. Maar bij deze zou ik dich willen installeren als officieel lid van de Raad van Elf. Goeie
de buitenmars voor de Roger naar de bühne. Werner zijn plaats, hier op het podium. En dan ga ik nu aankondigen, leeflui, werk voor het oog, werk rament, werk sensatie hier op het podium. Daar heb je zie je, uit Parijs heb voor uitgenodigd een balletgroep. Uit de Can-Can, uit de Moulin Rouge, rechtstreeks komen ze hier naartoe en kunnen uitbrengen een wervelende Can-Can show. Mag ik de dansers aankondigen en het podium opzoeken op de buitenmars van de Singstars. Ik geloof wel dat ze het grootste podium sinds ze Parijs beschikbaar hebben, hier nog hulp geschikt hebben om naar Can-Can te dansen. Hadden die wekelingen met die kromknoken gezien? Abnormaal, hè? Foei. Leeflui, zo weet wie dat ze nog niet gekend hebben. Dit was de leiding, je moet zich dat voorstellen, de leiding van de jeugdcarnaval. En dan de mannelijke helft nog wel, die wat zo verstandig willen zien. Aan de zoekheid had hij uw kinger toevertrouwd. Leef, meisjes, dames, baatmander.
mag ik u heel hartelijk bedanken voor die inlage wat der hier gebracht heeft. Ik moet zeggen, voor mij wordt het niet nu. Want wat hun zo'n oude horen, wensen ze uitnodigd op een verjaardagsfeestje. En dat heb ik gehad dit jaar, heb ik die jongens uitgenodigd voor zich gezellig komen te drinken. En dan komen die in deze uitmonstering, komen ze daar aangedansen en hebben daar de kan gemaakt. En daar zullen de contracten gelaagd worden en de contracten gesloten om op deze zitting op te trainen. Ik denk wel dat er even gaat kunnen uitlachen. Jongens, hartstikke geweldig, chic, bedankt. Ver hebben het hier, oh nee, der Inge van Euk moet even het woord hebben, voordat we afscheid kunnen nemen. Kreeg ik de micro door, want deze zit vast. Ja, het heb ik hier aan de uitnodiging gevolgd gegeven om je op te trainen vanavond, naar aanleiding van de verjaardag. Maar je snapt natuurlijk ook wel dat veel mensen dat niet alleen allemaal verder krijgen. En daar hebben we een deskundige trainer voor ingehuurd, het Mariet Reis. En hebben we over een keer even op het podium gehad, midden in de kan. Ja, Mariet Reis, de eerste dag, dat houdt ze niet gedaan, maar we kosten het toch niet laten om een kleinigheidje aan te bieden. En nogmaals bedankt voor de deskundige hulp bij de trainingen. En dan wil ik de Harry verzoeken voor de rij te openen. Harriet! Ja, Mariet Reis, dat was de bedoeling van de ganze kroon. Dat komt zich even die ruusjes. Ik moest me nu eens inhouden voor dingen namen mee te nemen, want die waren al aan het winken hier in Nederland. Die moest zich op de bühne roepen en die zagen dat Mariet Reis dat had ook zo gespinzeld, maar dat kinderen de gedeelte wat terug. Ook deze dans was onder de leiding van een Mariet Reis en die rozen zijn uiteraard wel als rozen bedoeld, als rozen van dank. Nogmaals ook namens ons voor al dat schöne werk. En ook, meisjes, get voor de doos. Kom, het is geen parfum. Kom eraan. Ja, hier is nog een. Get wel water. Jongens, bedankt. God weer met dat schöne werk wat er doet. Voor de Gulpen Jeugdcarnaval. Mij gaat ook weer met carnaval vieren. Onderhand op deze manier. Buitenmars en afmars. Zo, dames en heren, er zijn het podiumbed daarin gereedheid gebracht voor het gesproken woord. En namelijk 2 Gulpenartiesten van Gulpenbodem, die we al niet meer weg kunnen denken van ons podium. Dat zijn 2 meisjes die hier in de buurt kunt. Mag ik voorstellen en de buitenmars vragen voor het Maria en het Keesje. Buitenmars. Du willst mich doch nicht sagen, dass du für eine Habekratzen oder Sonne willst, Joa? Ja, wat onze burgemeester Koen kan ich auch. Und willst du da vielleicht auch so lang in die Bus setzen, wie der gesessen hat? Ja, dat wordt die 2 reuzen meegevallen. En Bieltje Hurens, de prijs doet wonderen, hè? Ja, da hast du recht. Bei Hurens, der Bürger von uns, der hat da ein Promotion-Reis verjamacht. Der will die Spanier, der will noch Jöle beholen. Oh ja,
die zijn voor jou je leren zie je weer. Met de woordwaal voor op de koel te werken. Maar nu komen die van naar die overhulp te kijken. En vielleicht het van die klein kwakkeren was. Jongens, de beste wel in het moeder over de burgemeester. Maar dat is ja niet, hé. Nee, dat is nog Amerika. Wat de Bilsje? Ja, Vinkje, dat is dat. Bilsje, Hurens. Du musst mich doch nicht sagen. Is ze dan nu weer met de bus? Wat bist du doch ein dumm Oss? Weißt du, was du musst tun? Nach der Schule zurück. Und dann gehst du die Stunde Ardreckskunde holen. Da weißt du auch, wo Amerika liegt. Hey Bilsje, maar in die Zeitung war, da steht da drin, dass der dit Jahr noch nach Asien geht. Ja, geht er vielleicht da mit der Fitz, auch mit den zwei Opportanten? Wat veel schat war, dat ze ons die MAVO han afgerissen. Dus hou ik stemmens dan nog die moeder MAVO geschickt. Hou dat doe je het je lief. Danke. Maar het zit ja anders. Wat kunnen vuur twee voorzien? Dat ons manslu in de rood van 11 zoon, in plaats van in de Meggenrood. Waarom dat dan? Ja, huur. Die jonge Engels, die gaan nog een rondvraag. Met de Meggenrood, die wil dat afschaffen. Dat noemt men monddood. Jongens, hast du da in die Zeitung gelesen, dass das Gemeindehaus elektrisch beweglich wird, wa? Ist der Gemeinderat da oben? Oh nee, der wird mooi rein, maat. Hören Sie, das Ganze eben nicht sagen. Jullie bewerten so schön gemacht mit allem mal die kleinen Bäumchen, was an Pflanzen sind. Hey Lusterns, weißt du vielleicht, was was finanzielle Jumi ist? Oder wie ich immer abschüfe ein Recke von den Projekten für die Kreisbünde zu verbessern. Sag, Finche, hast du an den Preis Geld schon was 10 Millionen gesehen? Hannisch in een glaserkoepel liet wel ongeneerd voor dat bezoekerscentrum te bouwen. Maar hey, ik moest het niet zeggen. Das ist mal nicht so viel, hinter der Lüde ist mir. Hast du auch so ein Kaartje gehad met de bierfeesten voor het ontbijtbuffet? Ja. Da war der Länder war. Ganz Jule muss sie abstrufen. Jeder Winkel muss sie nur. Kriegst den Stempel, haut sie voll, haut der Kiel, kriegst du jetzt Eisen. Was jetzt vor, Finche? Was haust du mich doch für ein Gesicht, die wir fester? Pfui. Ilse, große Sprünge maat. En große Leserjelbel. Sagen Sie jetzt Amisch. Hier ist doch so ob der neue Matri Katze. Die wollen sich ja da nicht erzählen, wa? Hast du das gehört? Alles gehört. Du seht die erste. Junge, hij is maar langs de Milchfabrik. Hou is wenigstens alle das Milch. Ach, an die Anger, die kicken doch so traurig. Die sagt, hei mich doch Hecker, doch put ich doch nicht so gedor. Du hat ich ja gekittet mir. Ja, maar die Brede war, die lachen sich kaputt. Die sagt, ich habe Glück. Ich sitze noch auf der Brauerei.
haben wenigstens alle das enge Kater. Hörenswinchen, 4 und 6 ist 10. Wo hast du noch geliehen? Was war bist du schlau? Nee, hören, das stimmt nun nicht mehr mit dat Computergedöns. Nee. Nu ist 5 und 15. Was sagst du da? Da Jon ich straks noch heim und kriegst den Computer an Werbung dem Fenster raus. Boah, was bist du ein Stüdrel? Hast du ja einen Computer? Was willst du aus dem Fenster werfen? Planiermaschine nicht so. Wir lustern uns. Was ist es für schön? Zwischen 12 Uhr und 24 Uhr. Doch ganz simpel. 12 Uhr, das ist es mittags. Und 24 Uhr, das ist es nachts. Nee, ob irgendwo hauen sie an das Kapellchen der Engelesherren um 24 Uhr und die Platz von um 12 Uhr. So, warst du der Auermarkt bei der Opening von einem Millionenprojekt? Oh, Johannes, gesehen. Mörder Bürger, so nicht auf die Feinwalz. Das hat ich mal gesehen. Nee, warum das dann nicht? Los der Ernst, das haut der an der enge Wetthauder übergelassen. Das ist nämlich ein Agrarier. Und der ist ja wendt, Traktor zu fahren. Und die Grufe genau so langsam wie die Waldstung. So fing ich jetzt Angst. Jülpe wird schön, war auch was werdet schön. Was kriegen nur eure ganz nicht Standbilder dürfen? Vor Jannes gesehen, vorige Sommer, ob alle Ecken stungen so Ding. Ja, egal. Haben sie da wenigstens ein Papier drauf gehangen, was das vorstellt. Da guckt ihr Mensch etwas hier. Sagt den Mann, sag mich, du gehst alle abends mit Gras noch Bett. Wofür ist das dann? Wisst ihr das da noch nicht? Das ist für die Nacht, wer ich zu fuhren. Sagen Finchen, was kommt überhaupt in das Neuwinkelzentrum? Da weiß ich, Schlecker. Aber ich sag dich ins Jahr nicht. Aber da waren ganz Menge. Und da kommst du auch nicht in der Himmel. Ich nicht in der Himmel, aber du ja nicht in das Neuwinkelzentrum. Sag, der Mann verdient noch immer als Sport für Jünger auszusehen. Oh ja, das steht er noch. Der sieht doch nicht wie aus wie ein Mann, was er ist. Ich mach wie eine Frau vor 38 Jahren. Hörenswinchen, du Pies war immer noch voll, wa? Das geht es ja nicht an. Ja, hörens, ist die schleifende Appel anstatt ein Zigarettenschwamm. Lusterbildchen, ich sehe mich schön die Buchsenteig mit 40 Äpfelofen. Das ist doch jedes ich, wa? Sag, hörens, der enge Wetthauer von uns hat er doch nicht immer gemächlich, wa? Womit das dann? Ja, die Quest, die Ort Papiermiskiner bei. Ach, das ist ganz simpel. Gut organisiert werden die Verenigungen in Jülpe steh reich und de Leute Papier quitt. Ja, all die Vereine in Jülpe geht nicht, das kann nicht. Da hast du auch geredet. Von verschiedenen Vereinen sind er so Jahr 2. Ja, vorhanden wir der zweite Tunnelclub dabei kriegen. Ja, nee, früher jullie paar Bruderstütze verwählen, da muss alleen maar wellen. Bildchen, 3 und E ist 4, wa? Was meinst du da? Du aber mit? Ja, und wir in der Zeitung gelesen.
Vielleicht wird de neue Doktor, wa? Apropos, Finche. Weißt du, was das Wörtchen charmant bezeichnet? Weiß ich, wenn wir als Frauen ob Exkursi noch in irgendeine Ratsvergadering können, ja, das nun men charmant. Ja, da war charmant, der Abend, wie die Frau überwildern und die Verjahrung Junge. Der Bürgermeister war so mei, kurz noch je Antwort geben. Ja, ja, hör, der Mann da wohnt neu sehen. Aber da musste nicht neu sagen, da nun men Mund. Hey, wenn der TV den wird für nichts genau auf der Kabel kommt, Junge, kriegen wir allemal Sonnenbüllen oder Augen, wann es kicken war. Beste Jäg, hast du den nötig? Kind von Marianne da hätte die Häusmann in der Jos bringt, der Büro macht. Maar hör, ze kunnen best aan de gemeenteraadsverkiezingen erop op de kabel. Denn dat is ja weer spannend. En beloven. Veel beloven. Veel beloven, weinig geven, doet de gek in vreugdeleven. Hey, hast du met Hubertus de schöne Stier en die 4 Täntjes hier? Ah ja, kan ik je zien. Hör ons Bildchen. Willst du uns so eine schöne Stier sehen? Nee, Jung, wenn du so schön bist wie der Stier da, dann liest er 2 Tage nur ihr Schlachthaus. Ja, wir hören uns. Die Agrariers, die hauen besser, die Stieren 10 auf den Pan können setzen. Wie meinst du das? Da nur wir. Ja, hör, der Stier hau heel veel Geld op Brat. En van dat Geld houden ze de Tempan waar hij kunnen bezahlen. Dat wordt nog weer te duur. Genau wie alle Vereine klagen voor de Tempan. Dat is heel veel te duur, zeggen ze immer. Hans ook hier. Het is jou alles duur. Dat noemen ze hele belastingverhoging. En zo jaren nog op het huisvuil. En wie geht het dan met de hondenbelasting? Laat die maar zwarte rumlopen, die zwarte hung. En wie bezahlt dan dat bouwen voor al die hotels hier in Julpen? Wenn dat zo weer geht, jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Finche, had toch in de Zeitung gelezen dat het bejaardenhuis het nooit, dat kunt nu hangen het gemengdehuis. Hannes gelezen, maar er stond wel niet bij eventueel. Dat zal wel 8 of 10 generationen hengeroos werden. Houdt ze dat gehuurd in het bejaardenhuis te af? Daar houden ze mich van 89 enge op de container geworpen. En wat nog meer. Wat een vreugd. En enge van 90 houden ze opgehangen, laat me uitvrezen. Pilsje, peppersleert. Ja, dat wordt een kalender. Hey, Loestons, weet je hoe die buurtjes komen te leren? Voor op die overjulp te varen. Oh ja, dat weet ik. Als een julp hingen de eerste smoor. Op de julp, via de jul naar Wielder. Ja, en wenn ze dat in Wielder oesties, dan steht er nog Freddy. En dan laat ik dan een zingbrouwerij kijken. Maar hoor eens, die fluit van die brouwerij van hij, is die in de fluit? Die hoor is ja niet meer. Hou je, zo schön er op die julpen ogenblik aan het werden is.
een toeristische attractie. Toen je huurt toch geen ordinaire fabrieksvleug meer erin. Pilsje, sleutels af. Mijn schoen nog niet eraf. We kriegen het hier even allemaal vast. En dan zoekelen we er eens even maar. Kennst du ons Jürgen mit wieder dabei? Hey, ist es gemütlich? Drum wollen wir hin. Nur müssen noch gut hier. En dat deed ons pik. Maar hängen ons stil weer aan naar drie. Zo lief carnavalisten, dat waren ons eigen matches uit Maria en uit Keesje, die weer een gans jaar ook goed opgepast hebben in Gulpen en ons weer gans bijgebracht hebben van wat zich allemaal zo afspeelt in het Gulpense hier. Meisjes, heel hartelijk bedankt. Kom ook weer bij de prins voor een kleine versnapering in ontvangst te nemen. Klootje niet en hier weg, want dat zit er niet goed met moelen. En ik zou zeggen, God weer bedoeld weer met Uwe, dat er het volgend jaar weer hier op het podium zal. Maria en Geefse, heel hartelijk bedankt voor die fantastische Schöngulpenbuurt. Bitte was, afmaat. En dan mag ik dan direct vragen aan de Bruno, onze ceremoniemeester, om ons de eerste gastvereniging op het podium te brengen. We hebben misschien gezien, achter in de zaal zitten 2 verenigingen, schoolkameraden van ons. En de eerste vereniging, namelijk de Us Oud Ees, willen we nu verzoeken hier op het podium te brengen. Putten maskeren en opmars. Zo lief carnavalisten, lief Us Oud Ees, heel hartelijk welkom hier op het podium bij ons. Het is een groot plezier dat u nog hulpen bent gekomen om met ons samen hier de uitverkiezing mee te maken van onze nieuwe prins. Met verder tijd zitten de gast hier op de zitting om ons deze leuke avond met ons mee te beleven. En we begroeten dan ook hier Prins Jo de Driede, de ganse frisse prins van Ees. De prinses die mee zich, ik hoop dat niet,
Ja, werkgever natuurlijk. Met over ongetwijfeld Hansie in die plaats, het charmant dansberichtje meegebracht. Maar dan wil ik nu het woord geven aan hun president, de man die gans op de hoek, de Piet Verloor. Piet en ik het woordje. Lief carnavalisten, lief karenkiekeren, we vinden het als us, en het klinkt wel als een cliché, maar we vinden het toch een grote eer dat vierheid deze avond en dat timpaan uitgenodigd zijn om samen met u, de prins van de Gaarkieker, te mogen begroeten. We zijn jaren geleden al een zee geweest, het is al heel lang geleden dat we hier geweest zijn en het heeft me toch goed dat we hier in Gulpen mogen terugkomen. Vooral nog het jubileum mogen meemaken. Ik ben het vorig jaar incognito, ganz even, het woord carnaval, het donderdag voor de carnaval. Eens kom ik kijken wie hij de blauwe schuur ontvangen is geworden. En het heeft me toch werkelijk goed, wanneer ik zie wie in Gulpen carnaval gevierd werd. Ik ben niet jaloers, want welke blauwe schuur of welke schuur überhaupt zal het zich wagen om naar eens te komen. Nu hadden we dat nu de baak toch wel een beetje breder gemaakt en beter gemaakt. Maar het kan natuurlijk een schuur in de eens. Dat hast alleen maar dat vuurwerk, hast alleen maar, wenn ze in een grote plaats woont, in een grote gemeente woont, wenn ze nog een burgemeester hast die niet alleen maar naar Amerika gaat, maar ook nog een keer naar Heerlen en naar Kerkroo voor de jongen op te trommelen om naar Gulpen te komen. Die worden het vorig jaar een beetje met jaloezigheid in het hart zijn gestangen, maar toch wel goed. Wie zien dan, wie hij zo'n schuur ontvangen werd, wie de carnavalstimmung hier in Gulpen is. Ik had het ook al gezegd, wie voor hij op het jubileum zijn geweest. Gulpen, dat is een dorp dat ook qua toerisme, en dat wil ik nog eens even betonen, zich toch rustig boven Valkenberg mag stellen. Niet alleen met de carnavalsvereniging, want dat is ook een zoer. Maar wenn ik dan heen, en ik ben een vaste gast heen, op de donderstagavond, met de zomeravondfeesten zijn. En dat is nu precies hetzelfde. Wenn ze in Gulpen kunnen, is er stimmung, is er gezelligheid. Dat is wat Gulpen deed voor de lui. Niet alleen, dat zagen ze wel, het is voor de Hollanders, zomeravond, voetbal of competitie of feesten, wie het ook allemaal mag geven. Maar het zou geloof ik meer lui uit de omtrek en uit Gulpen zelf, die hierheen komen, alleen voor de gezelligheid te vieren. Die gezelligheid hopen we en Frans al een beetje mogen proeven. Hij is enorm ook bij de verkiezing voor u je prins te mogen proeven en metmaken. En daarom ben ik eigenlijk al vroeger dat voor nu hij zult om het alvast door u te danken. Vergunt niet alleen maar bedanken voor wel ook afzien nemen, juist met die strakke toer van uw oude prins, die hij een ganz jaar lang de scepter gezwaaid had over het riet van de Gaarkieker. En onze nieuwe prins Johan reden vraag ik om de prins de orde van de us om te hangen. Bald wil ze hem daar wel bij assisteren. En hier kent het ook allemaal door om de stemming nog een te verhuigen. Een bombedrijf van krachtige laaf op uw schijnende prins, die het een jaar lang fantastisch gedaan heeft. Voor de eerste maal Gulpen! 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 En natuurlijk wil ik ook nog in de maand even ieren en decoreren die dat vast en zeker verdiend had. We wensen u smoelen. Ik ga hem het vorig jaar uit de kierhuur ook zeker terechtwijzingen die heenhuren in een carnavalswereld op een nette manier brengen. Ook naar de Blauwschuur toe, ook naar het carnavalsleven in Limburg. En een president en een carnavalist in Hardenieren, de Ed Klinkenberg, die heb ik ook wel laten decoreren door onze prins Joderdreden. Bald hassen ze bij dich. En die ook even naar vuren en op de fantastische carnavalist voor de Ed Klinkenberg. Voor de Ed Klinkenberg. Gulpen. En ik hoop dat we zij nog mogen amuseren tot in de kleine uurtjes. Ik dank u. Piet, heel hartelijk bedankt jong voor die schönwoord die du hier hast uitgebracht. Ik weet, du hast de blauwe schuut aangehaald, door heb eens gezien, met de zomeravondfeesten, stoppen voor eens geregeldingen. En we komen zo links en rechts nog wel eens tegen in het Limburgse land. Met meestal op gelegenheden hoe carnaval gevierd werd, wie recepties of iets dergelijks. Daar zit hier heel veel en heel dik de gast met uw charmante en leuke en ik moet zeer zeker zeggen vriendschappelijke vereniging. Want vriend, dat zijn voor niet om dat verleng dat nodig hebben, dat voor zo kort naar beneden, verzint is veel te dik en daarvoor is het iedere keer hallo jongens dat er daar zijn. Hallo jongens dat er hier zit deze avond. Leuk dat er in Gulpen zit, dat er ook met ons hier komt amuseren. En ik zou dan ook aan onze prins willen vragen, anderhands, een van zijn laatste handelingen te verrichten, uw prins Johan te decoreren met ons huisouder van Nugget en Nugget. En ook voor dit
voor Dichtpiet, president van de Heus. Kom bij mij, ik vind het ook een leuke eer, voordat ik hier te doen, mijn oude kameraad, voor de hoeshouder van de Garenkieker. Dus, nogmaals, bedankt dat er hier zit. Prinsjo een heel schön, charmant en een leuk, gezellig Prinsenjaar toegewenst. Toe gaan zal een werk erop zitten, wenn je het goed hebt. Je begint zeker een beetje warm te lopen, maar geniet ervan jong. Het is schön en het is weer Hans met deze nou nog gezegd had. Het is een zoek over bij. We weten dat het meer voor jou is. Profiteer ervan. Veel spaß en ook jongens in ijs en ijs heen. Een geweldige, schöne vastelavond toegewenst. Nogmaals, bedankt dat er hier zit. Putenmars en afmars voor de jongens en meisjes uit ijs. Ik wil graag uw aandacht voor. Putenmars graag voor de dansgroep. Here's that beat you've been waiting to swing to. Who's the long daddy with the beautiful eyes? Want the barrel blues, I like the triangle side. I just have a baby, won't you swing it with me? Hope you down, your baby, want to wing it with me. So little lady, darling, say I ain't treated that. So give me way while I'm in the mood. In the mood. In the mood. In the mood. You better take a while, so you're in the mood now.
Dat leefcarnavalisten, dat wordt een seniorendansgroep van Oost-Gulpen Jeugdcarnaval. En ik zeg met name Jeugdcarnaval, want dat willen we toch wel voeren. We zijn nog immer met jeugd bezig en niet met volwassenen. Maar wij zeggen nog aan die meisjes dat die niet volwassen zijn. Zo charmant en zo schön. En ook de jonge man daartussen, die had het maar goed, hè jong. Met 8 van zo'n kinger. Rechts en links van dich. Jong de beste beleiden deze avond. En daar zitten beleiden, die kinger, voor de schöne dans, die daar ons hier weer gebruikt heeft. Ook weer een productie van de Gulpen Jeugdcarnaval onder leiding van Marie Thijs en het Juzet. Dat mag weer eens een keer gezegd worden. Leefkinger Vrienigum, kom bij onze prins en num als dank voor de schöne dans en klink voor snapering in ontvangst. En ik vraag met de jonge man, want ik heb het even afwijken. Proficiat en bedankt. Dat doe ik nu natuurlijk even, want Hans, die weet dat het einde gaat naderen en hij maakt gebruik van zijn situatie en daar had hij heel goed gelijk bij. Die meisjes komen toe en Hans die profiteert ervan. Nogmaals Kinger, bedankt voor de schöne dans, veel succes in de toekomst, we zullen dik optrainen dit seizoen en dat het even en overal even schön en goed mag bevallen wie bij ons hier op het podium. Zo, dat wordt Hans en dat wordt de seniorendansgroep. Nog een keer een buitenmars en een aanmars voor deze charmante groep. Dankjewel. Zo, en nu mag ik eindelijk weer voor met datgene wat ik nu eens aan het aankondigen word, namelijk het voorstellen van de Johnny, ik denk dat ze nog hier was. Het voorstellen van de slagers, die zijn ingezonden om deel te nemen aan de wedstrijd. Wedstrijd tussen haakjes uiteraard. Het is gewoon spas, het is joeks, het is pas in de fruit om mee te doen. Het is gewoon, we zeggen, wij en de slager instuurt. De slager werd ook gezongen. Maar we willen toch een beetje competitie daar geven. En er hebt nog voor allemaal een stembriefje aan uw tekst hangen. En ik zou zeggen, wacht met invullen totdat we ze alle 3 gehuurd hebben. De micro's die zijn in gereedheid gebracht. De eerste groep zit fertig. En mag ik dan nu de groep die nummer 1 gelood hebben op de bühne verzoeken. Het vorig jaar noemden ze zich de jongens van de pyjamabal. Nu is het de Pierre Schwane en de Joop Herbe met zijn gevolg. Binnen maar scheren. Ik zie dat wij naar hier even gegramd. Dat is natuurlijk afgesproken. Dan moet nog even een paar stekkertjes ingestoken worden. Dat geeft mij nogmaals de gelegenheid voor allemaal door de lui die later binnen zijn gekomen welkom te heten. De genodigden, de gasten hier voor iedereen heel hartelijk welkom. Zelfs nu van over de grens zijn die. Ik hoop dat er allemaal samen meedoet, amuseert. Ingeman wil ik nog hier even een woord van dank zeggen. Dat is namelijk de Ed Horsmans uit het Blumke, die ook voor deze avond de Blumkes verzorgd had. Die we allemaal op ons revers hebben. Ed, bedankt daarvoor. En ik geloof dat nu de jongens fertig zijn voor van start te gaan. Stil fertig, Pierre? Ja. Dat is jou.
ganze Jahr klingt das gut, geben los der Markt, want Ehringen freut sich mehr auf die Driedelnacht. Nee, dat heb er ook niet wieder Schokolade zoekt. Op ieder standbeeld möchte sich was doch kommen. De broer in die hupper op, dat is maar godzijdank. Aan de school met de carnaval ook nog zonder drang. Gulpen, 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 het is nou weer zo wie. De vastelovend is weer worden en van niet meer kwijt. Het ganse jaar klinkt dat goed, knippen los de maak. Want Ehringen freut zich weer op die Driedelnacht. De gulp die hem al jarenlang terug was teruggegeven. En met de vastelovend is weer alles op de been. Het ganse dorp dat werd vernieuwd, ze breken alles af. Nee, want er was de loven, daar blieven ze vanaf. Gulpen, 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 het is alweer zo wie. De vastelovend is weer worden en verdient ik weet. Het ganse jaar klinkt dat goed, geven los de maak. Want iedereen gebruikt zich weer op die Driedelnacht. Hopelijk blijft dat carnaval nog jarenlang bestaan. En dat er op toch durf ook nog blijven gaan. Dat we doen, het is gedoe, we houden doen we af. Nee, want er was de loven, daar blijven ze vanaf. Gulpen, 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 het is alweer zo wie. De vastelovend is weer worden en we niet meer kwijt. Het ganse jaar klinkt dat goed, knippen ons de maak. Want Ehringen freut zich weer op die Driedelnacht. Gulpen, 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 het is alweer zo wie. De vastelovend is weer worden en we niet meer kwijt. Het ganse jaar klinkt dat goed, knippen ons de maak. Want Ehringen freut zich weer op die Driedelnacht. Want Ehringen freut zich weer op die Driedelnacht. Jongens, dat was geweldig. De hout nummer 1 geloot. En daar heb ik geweldig Europees cadeau hier. We zullen nu die andere twee slagers aan het woord laten komen. Bedankt voor uw optreden. Direct op het laatste van de zitting werd de uitslag bekendgemaakt. Wij ook gewonnen had, dat zal het publiek uitmaken. Durven stemmen. Ik wil het nu al zeggen dat er heel hartelijk goed geduurd zit op ons Prinsenbal. De 10 februari, we gaan nog geen cadeautjes of onderscheidingen uitgeven. Op de 10 februari zit er uitgeduurd op ons Prinsenbal in ons thuis. Daar wil voor u nog even dan in het zonnetje zitten met een orde en ook een oorkonde waarop staat dat er mee gedaan had dit jaar. Nu zou ik zeggen, ga naar uw plaats en misschien, met de tijd toe let, op het einde van de zitting voor iedere slagerzanger nog een keer terug. Dus houd ik gereed. Bedankt, Admars en Butemars voor het eerste optreden. En meteen erachteraan de tweede groep die hier hun slager gaat brengen. Ook al reeds oude bekenden hier in Gulpen op het podium. We verzoeken op het podium de Gulper Salonorkest. Dat beste in een echte Gulpen, dat landje niet nog Gulpen. Dat beste in een echte Gulpen, hast du dan nog niet genoeg?
Dat beste een echte gulpeneer. Groeten nog in zonder bom. Dat beste een echte gulpeneer. Onze prins een echte garantieke. De gifel op de vrienden cirkel. De elefant is zoveel vergaan. Die vieren samen met de carnaval. Daar worden hier gisteren mee staan. En lopen op met het hele elkaar. Dat is de fiets van het ganse leven. Jassen met carnaval in de leven. Ja, onder de staan is het gedaan. We trekken allemaal dezelfde taal. De pakken van voor huren bier. En dat is simpel dan de bergen is. En ik hoop voor wat jullie in hen kletsen. Dat beste in de echte gulpeneer. Dat laatste beetje nog gulpen. Dat beste in de echte gulpeneer. Als de zon nog een beetje nog. Dat beste in de echte gulpeneer. Nog in zonder bos. Dat beste in de echte gulpeneer. Dat was het Gulper Salonorkest. Lief nu, ik wil het heel even zeggen dat we een geweldig streng reglement toepassen voor het optreden van de slagersie wat betreft het brengen. Iedereen is namelijk vrij voor de slager te brengen zoals je dat zelf wil. Wenn maar een manneling is, dan kan zelfs een slager schrijven en de man ons hoesorkest geven, dan zul je de zingingsraars dat hem gebracht werd. Met er zit, daar kunnen ook dansers metgebracht worden, daar kunnen zelfs danspaardjes metgebracht worden of backinggroeps en wie het ook allemaal is. Iedereen is vrij voor te doen en te laten wat hij wil. De stemming is aan het publiek in de zaal en ik wil je dan ook vragen voor maar allemaal hutske zwart te maken of groen of blauw of aan te klutsen in ieder geval. Nou, het derde optreden wat we gelijk kunnen krijgen. En er zitten hier een paar jongens door, Oeterhout van 11. Die speelde al jaren in het Salonorkest. Er wordt er ja nog niet prins. En er wordt er juist nog niet bij de Rot van 11. En de Roger, die wist nog niet dat er voorbij kan komen. We hebben deze slager al geschreven. Die jongens, die zullen ook niet meedoen aan het tellen van de stemmen. Ook dat willen we voorkomen. Daar hebben we dus rekening mee gehouden. Daar hebben we dus geen misverstanden over te verstaan. Zo, er zijn ook gerust. Nu, afmars, buitenmars. Van de bühne.
En het laatste, wat betreft het slagersvoorstellen, is de groep die hun brengen het liedje het allerschönste dorp. Dat werd gezongen door een gedeelte van de Laaskoot met Ziegevolk. Mevrouw Borgswapen, Gerre opmars op de buitenmarkt van de Zing. Dames en heren, voordat dit nu kunt beginnen, moet ik even zeggen dat ze met handicap nummer 2 hier starten. De Stefano en de Anja, die zullen als versterking meezingen en zo door 4 personen gezongen werden deze slager. Zo hebben we de lui, of met 3, zet erop. Maar in ieder geval ze hebben met meer lui ingestudeerd, maar weten dat het vuilplaatsje is. De griep had toegeslagen, ook hun zin geveld, maar we wensen nog toch bijzonder veel sterkte. Ellie en de Huub en ook heren, uw aandacht voor deze derde groep met hun slager. God.
aan de Doodse. Heel hartelijk bedankt. Het is de eerste keer, zolang ik hier op de bühne sta, dat hij bij ons op het podium zit. Bedankt dat er het hebt aangedurfd en bedankt voor de moed. Ik heb, moet ik even zeggen, hier voor aan die tafel een beetje kritisch zitten kijken. Daar zit namelijk de Gulper dialectkenner bij uitstek de Albert Mertens en de Frans en de Bietekes in Winkbrouwen. Lieve alweer, dat meisje, dat is goed zitter en Zingeman is ook goed zitter. Goed gebroken, nog erger. Nog erger. Maar dat verklaart dat een beetje dat Sudetenduits wat we in dit liedje hebben kunnen proeven, dat Sudeten Gulpers bedoel ik natuurlijk. Mijn jongens en meisjes, heel hartelijk bedankt voor de geweldige slagen, voor heuselijk veel succes en bedanken ook voor de bijdrage aan de schöne Gulper Vastelavond. Goedemars en apmars, heren. En daar hebben we het gehoord, dames en heren, ik heb de Albert Mertens welkom geheten, onze ambassadeur, die de Gulper taal in den vreemde uitdraagt. De eigen ambassadeur, de Jules Koelkoren, die had zich leider moeten afmelden wegens ziekte, de burgemeester wegens vakantie, de Huub Ormans wegens een sterfgeval in de familie en de heer Rutte ook wegens maag- en darmstoornissen. Wat dat ook mag inruiten. Die anderen, die heet zich allemaal welkom, ik zie hier de rest van het gemeentebestuur. De secretarissen, ik zie er derken zitten, ik zie nog een paar oud-gemeenteraadsleden, iedereen nogmaals heel hartelijk welkom. Zo, nu is weer de Vrouwenbeach op orde gebracht en dan mag ik nu op het podium verzoeken ons tweede gastvereniging, ons goede vrienden, de Boemeleren uit Walwiller. Binnen marscheren. Tussen Gulpen, dikwijls Wildersland, het schönste bekje op de wereld, het heilige hand. Voor carnaval te vieren, dat er ook geen moed, daar zoeken zich je gang, in het Boemeleren uit. Want in de Boemeleren, de dansen zich, de springen in de Boemeleren, de zich nog geen drink. Ons goede vrienden, hoe we heel goed, vuil en goed contacten met hebben. De Boemeleren uit Walwiller. Wederzijds hebben ze zichzelf en de Gulpeneer hebben ze zich ingelijfd. De Hupkoorts, daar zitten, die Walwiller rond en die ook zeer een nazieke zin had. En ik zie toch op de borst van de Hup een Gulpermedaille vrij.